Je hebt het best goed voor elkaar als je een eigen straat hebt, een eigen venster hebt in de kanon van Friesland, een eigen venster in de kanon van Nederland en zelfs werelderfgoed bent geworden. En dat met eigenlijk niets anders dan een hobby in je eigen woonkamer. Het oudste nog werkende planetarium ter wereld, gebouwd door IJze IJzenga. En dat hebben wij gewoon in ons eigen Friesland. Dit is het Koninklijk IJze IJzenga Planetarium in Franeker. We staan nu in het planetarium en dan denk je misschien dat is toch die kamer met aan het plafond het complete zonnestelsel. Ja. Maar ja, we hebben het planetarium uitgebreid met een aantal naastgelegen panden. En we staan nu in het eerste pand waar je als bezoeker binnenkomt en daadwerkelijk welkom wordt geheten door IJze IJzenga, die vanuit zijn schilderij tot leven komt en de mensen meeneemt in zijn verhaal. Oké, want het meest bekende is natuurlijk de kamer, maar als je hier rondkijkt, er is zoveel meer te zien. Ja, we willen de mensen ook meer vertellen. Ja. Niet alleen dat planetarium, maar ook, ja, wat is eigenlijk een planetarium? Wie was IJzenga? Maar ook de instrumenten uit die tijd. We willen de mensen eigenlijk meenemen in dat verhaal van IJzenga, de tijd waarin hij leefde. En dat doen we met een mooie route door diverse expositieruimtes. En dan eindigen we natuurlijk bij het planetarium, waar we de mensen uitleg geven over wat IJzenga toen gemaakt heeft, een paar honderd jaar geleden. Wat je hier ziet is een heel eenvoudig planetarium, maar daar kun je zoveel maar uitleggen. De zon is een kaars. Nou ja, die steek je aan, dan krijg je licht. Zoals de zon ook licht en warmte geeft. Nou, de aarde draait om de zon heen. En door dat licht van de zon krijg je dag en nacht. De seizoenen. De maan draait weer om de aarde heen. Waardoor je de schijngestalte van de maan krijgt. Ja. Maar het veroorzaakt ook allerlei verschijnselen, als bijvoorbeeld zons- en maansverduisteringen. Ja, als die precies op één lijn zitten. Heb je dat wel eens meegemaakt? De Ja, zons- ja, en ja. maansverduistering? Fantastisch, hè? Een paar jaar terug toch nog een keer, volgens mij. Ik weet niet in welke cycli die voorbij In komt. wezen kan het elk jaar gebeuren, maar Oh, oké. een zonsverduistering moet je echt in een heel specifiek smalle strook zijn. Ja. En de totale zonsverduistering, dat bedekt gezien vanaf de aarde de maan, de zon in zijn geheel. Dan wordt het donker overdag, het wordt kouder, de heldere sterren en planeten komen tevoorschijn. Ja. Dat is een enorm Ik indrukwekkend was verschijnsel. volgens mij heb ik die een keer als kind meegemaakt. Dat zou kunnen. Maar toen zaten we allemaal nog door een cd'tje te Ja, kijken en zo. klopt. Dat je denkt, moet je Ja. nooit doen. Nee. Maar Ja, dus je moet oppassen voor je Ja, ogen. precies. Nou, hier werden vroeger demonstraties meegegeven om dit soort verschijnselen uit te leggen. Maar dit is dus ook een echte. Het is een echt planetarium, zoals er honderden planetaria zijn gemaakt, duizenden planetaria. Oh, oké. Maar om de mensen ook die werking goed uit te leggen, hebben we achter je dat model als het ware vertaald. Nou, ga je gang. Dan zie je datzelfde principe. Oh, die gaat De snel. aarde draait om zijn as, draait om de zon in een jaar. De maan draait in 12 keer in zo'n jaar om de zon. Ja. Of om de aarde, samen met de maan. En wat je nu ziet is dat op dit moment de maan precies tussen de aarde en de zon in staat. En op het scherm zie je dan een totale zonsverduistering. Hier boven je hoofd de sterrenbeelden van de dierenriem. Ieder mens heeft een bepaald sterrenbeeld. Ja, dat is natuurlijk iets. Het is maar net wanneer je geboren bent. Ja, ik zit daar, schorpioen. Nou, je mag op je verjaardag gaan staan. Hier beneden is de kalender. Oh, Ga op je verjaardag staan. Kijk naar de zon. En je bent schorpioen. Zegt verder niks over wie je bent en dat soort dingen. Dat is Nee, astrologie. astrologie. Wij zijn van de sterrenkunde. Precies, dat is astronomie. Ja, dat is astronomie. Ja. Klopt. Maar zo kun je hier daadwerkelijk, wanneer je ook maar geboren bent, de relatie zien tussen jouw geboortedatum en het sterrenbeeld wat je hebt. Nou, waar we nu naartoe lopen, dat is eigenlijk die eeuw van IJzenga. Want ik zei het al, we praten over de tijd waarin IJzenga leefde. Dat was de 18e eeuw. Ja. En dat was een spannende tijd. Men was heel erg bezig met wetenschap ontdekken. Verlichting. Wetenschap naar het publiek toe brengen. Ja. Nou, IJzenga was een gewone burgerman. Hij was wolkammer van beroep. We gaan dat straks in zijn woonhuis ook daadwerkelijk zien. Oké, wolkammer. Wat je als wolkammer doet. Ja. Nou, de naam zegt het al een beetje, hè. En sterrenkunde was hobby. En IJzenga was er niet de enige in. En we geven hier een beeld van zijn tijdgenoten.
Die dus ook bezig waren met waarnemen en telescoopbouw. Nou, dat waren dus allemaal mensen die dit als hobby hadden. Ja. En dit allemaal los van elkaar aan het ontwikkelen waren. Er ontstonden contacten. Ja, toch wel. Ja, Ik wou zeggen, het was een soort van sterrenclubje of zo. Maar dat... Ja, dus zo zou je het kunnen zeggen. Hobbyisten die elkaar leerden kennen. En Ja. sommigen hebben ook samengewerkt om nog grotere telescopen te bouwen. Van hun kennis gebruik te maken. En het is natuurlijk heel spannend om te denken dat het alleen in Friesland gebeurde. Dat is niet waar hoor. Nee. Ook in de rest van Nederland en Europa waren dit soort ontwikkelingen gaande. Ja. Maar wij richten ons min of meer hier op het verhaal van Friesland. Ah, oké. Zit hier dan de telescoop van IJzerga ook bij? Of heb je... Had hij een telescoop? Nee, hij had geen gebracht? telescoop. Oh, nee, oké. Nee. Het was echt een... hij vertaalde eigenlijk de bestaande kennis, dat verzamelde hij. Ja. Hij heeft geen planeet ontdekt, die waren bekend. De omlooptijden heeft hij niet vastgelegd, die waren bekend. Hij heeft als het ware die informatie verzameld door boeken te lezen. Daar is hij mee gaan rekenen. En dat heeft hij vertaald in een bewegend model van het zonnestelsel. Dus hij was meer literatuuronderzoeker dan Juist. praktijk Ja. uitvoerder. Ja, zeg maar. juist. Oké. Kijk, die sterrenhemel die kun je ook gebruiken om de weg te vinden. Hè? Ik bedoel, je gebruikt wel eens het woord... ik ga even polshoogte nemen. Polshoogte, Ja, ja. ik ga even kijken wat er aan de hand is. Ja. Nou, dat komt van de hoogte van de Poolsteropmeter. Daar komt de uitdrukking polshoogte nemen vandaan. De Poolster heeft een vaste positie aan de sterrenhemel. En als je de hoogte meet, bijvoorbeeld met een Jacobstaf... of met een sextant of een octant... Ja, want die sextanten die ken ik vanuit de scheepvaart. Klopt. Dat die kapiteins altijd achterop stonden. oriënteren op de sterrenhemel. Ja. En ook in het woord oriënteren zit de Oriënt, het oosten zoeken. Dus het is ook weer... Het is navigeren. Ja. Inderdaad. We hebben alles met de sterrenhemel te maken. Wauw. En ook net als net met die telescoop kun je dus hier dat idee van een sextant gebruiken Oh, dat om werkt daadwerkelijk zo. een sterretje te schieten. Oh ja. Oh ja, daar. Ja. Boven het raam. We zitten nu in het huis van de familie van Balen. Dat is het buurhuis van het huis van IJzerga. Het Van buurpand. Balen. En de familie van Balen, dat was Wow. ook een handelaar, maar dan in koffie en thee. En wat we hier zien, zijn een aantal hele andere mooie planetariuminstrumenten. Ja, dit is wel een hele bijzondere. Dit is een planetariuminstrument gemaakt tussen 1835 en 1842 door een deurwaarder uit Sneek. Dan denk je, een deurwaarder uit Sneek. Ja. Die kwam op bezoek, omdat er toen al meer dan 100 jaar bezoekers naar het planetarium van IJzerga kwamen. En die dacht van, ja, wat een wolkammer kan, dat moet een deurwaarder toch ook kunnen. En die had natuurlijk ook interesse voor dit onderwerp, anders begin je daar niet aan. Ja. En die heeft als het ware een soort planetariummeubel gemaakt, waarin je ook allerlei dingen kunt aflezen als de zons- en maansopkomst, de schijngeslalte van de maan, de juiste datum, de bewegingen van een aantal hemellichamen. Allemaal gecombineerd in een meubel. Ja, dus eigenlijk de kleine versie van Het de grote planetarium van kraai. IJzerga, klopt, oké. ja. En daarnaast ook hier in de vitrine allerlei andere mooie planetariuminstrumenten. Want nogmaals, het planetarium van IJzerga is uniek door zijn omvang, het feit dat het nog altijd loopt en de complexiteit van de hele techniek. Maar planetariumbouw is al iets van eeuwen. Ja. En nu gaan we langzaam maar zeker naar het huis van IJzerga toe. Oeh. We stappen hier door een doorgang van het huis van de buren naar het huis van IJzerga. En ik vertelde al, hij was wolkammer. En het komt eigenlijk neer op het wassen, het kammen en het kleuren van schapenwol. Oh, kijk aan. Echt, dit verwacht je ook niet. Je gaat naar het planetarium toe. Ja, maar hoe wezenlijk is het om aan de bezoekers, en dat merken wij nu ook, te laten zien van, het is dus geen hoogleraar. Nee. Het is geen instituut geweest, nee, het is een wolkammer geweest. Die vanuit interesse zich bekwaamde in de sterrenkunde en een planetarium bouwde. En dan is het natuurlijk heel mooi om die achtergrond ook te laten zien. Want ja, wat doet een wolkammer? Ja. Zijn vader was dus ook wolkammer. Ja. En IJzerga was een slimme man, dat blijkt wel. Want anders kun je ook geen planetarium bouwen. Dus hij heeft langzaam maar zeker dat bedrijf ook verder uitgebouwd. En hij had af en toe tientallen mensen in dienst. Die niet allemaal hier aan het werk waren. Maar dan kocht IJzerga grote partijen schaapwol in. Hij zorgde voor de grondstoffen. En dan werd dat zeg maar thuis ook door mensen gedaan. Hij was de opzichter, de bedrijfsleider. Ja. En dan verkocht hij dat weer door. Zodat andere mensen dat verwerkte wol konden gebruiken om weer
weer andere producten te maken. Maar het was dus gewoon een slimme zakenman. Het was gewoon een slimme zakenman. Dat beeld moet je eigenlijk geven van IJzinga. Die toevallig een planetarium heeft gebouwd. Ja, nou, of het toevallig is ook nee, wel weer een vraag. Maar die dus bekender is geworden om zijn planetarium dan door wat hij zijn daadwerkelijk vak. Ja. Nou, waar we dus langzaam maar zeker in dat verhaal van sterrenkunde, de 18e eeuw van IJzinga, het beroep van IJzinga, komen we nu aan bij wat is nou eigenlijk een planetarium? Ja, goede vraag. En dan zie je dus allerlei modellen waarin dus die werking van het zonnestelsel werd geduid. Ja, want daar gaat het om. Het gaat om, een planetarium is niks anders dan tonen hoe de werking van het zonnestelsel is. Klopt, ja. Dat dus is het. De zon in het midden, planeten die eromheen bewegen en manen die weer om planeten heen draaien. Ja. En dat konden hele indrukwekkende grote instrumenten zijn. Met hele mooie, fijne mechanische toepassingen. Ook weer met een tandwieltreintje hieronder die plaat waarmee je alles in de juiste verhouding kon laten bewegen. Ook heel subtiel gemaakt. Prachtig, het is geen groot lomp instrument. Het schittert om naar te kijken, toch? Ja. Maar kijk, dit vind ik een hele bijzonder. Dit is een zogenaamd reisplanetarium. Dan kon je het zonnestelsel als het ware opvouwen. Ja, want je wil hem meenemen. Ja, en dan stop je het in een blik. En ja, dit was als het ware bijna een soort showobject. Okay. Zoals je nu een stoel kan doen met een nieuwe auto of de grootste beeldscherm tv. Ja. Kon je hiermee laten zien dat je niet van de straat was. Ja, kijk eens wat ik kan. Kijk eens wat ik heb. Ja. Ik heb kennis van. En dan toverde dat blikje tevoorschijn. Je haalt het planetarium eruit. En daarachter ligt dus een tweede exemplaar. En die kun je dus helemaal uittrekken als het ware. Dat klap je uit. Waardoor je ook weer in de juiste verhoudingen de zon ten opzichte van de planeten en de manen kan laten zien. Ja. Nou, hier geven we een beeld van wie was nou die IJzinga. Oké, hij was wolkammer. Maar hoe kan hij zich nou zo een plek veroveren in ook de wetenschappelijke wereld? Ja. Nou, daar speelde Jan-Hendrik van Zwinden een hele belangrijke rol in. Nou, denk je, wie is Jan-Hendrik van Zwinden? Dat was een hoogleraar aan de Universiteit van Franeker. Er was een universiteit gesticht in 1585 hier in Franeker. Dat is lang geleden. Er waren diverse faculteiten. En Jan-Hendrik van Zwinden was daar hoogleraar. Hij is later bekend geworden omdat hij op vrij jonge leeftijd na Franeker naar Amsterdam is verhuisd. En hij was daar een van de grondleggers van het instituut Felix Meritus, waarin allerlei demonstraties over natuurwetenschappen werden gegeven. IJzinga had contact met Jan-Hendrik van Zwinden, want Jan-Hendrik van Zwinden hoorde op een gegeven moment dat een wolkammer in zijn woonhuis het zonnestelsel aan het bouwen was. Nou, als nieuwsgierige wetenschapper ga je natuurlijk op pad. Ja. Dus hij heeft min of meer aangeklopt bij het huis van IJzinga. Hij treedt die woonkamer binnen en hij was zo onder de indruk dat hij heeft zijn vakgenoten meegenomen. En hij heeft in 1780 een boek over IJzinga geschreven. Waarin hij uitlegde dat hij iets unieks had gezien dat de wetenschappelijke wereld moest weten. En dat boek heeft er dus voor gezorgd dat IJzinga binnen een paar jaar ook daadwerkelijk in de wereld bekend werd. Als niet-wetenschapper. Als niet-wetenschapper die toch in staat was om een planetarium te bouwen. Want Jan-Hendrik van Zwinden was zo onder de indruk. Dus dat was een heel belangrijk moment waarop IJzinga dus bekend werd in de wereld. Ja. En binnen een paar jaar stonden er al artikelen, ook in grote Amerikaanse tijdschriften. Zo. En dat boekje van Jan-Hendrik van Zwinden, dat kun je hier in de vitrine ook zien. Oh, die heb je ook echt? Ja, dat hebben we ook echt. De eerste druk, waarin je dus die beschrijving van dat hemelsgestel, zoals hij dat noemde, beschreven staat. Een kunststuk. Ja, een kunststuk. Ja. En ze hebben ook een heel leven een vriendschappelijke relatie gehouden. Brieven aan elkaar geschreven. Ze hebben elkaar echt goed geïnformeerd over alle ontwikkelingen. En dan zie je ook de eerste gastenboekjes. Want IJzinga was klaar in 1781 met zijn planetarium. En het was een slimme man, dat hebben we al geconstateerd. Ja. En hij dacht van ik ga mensen ontvangen. Want ik wil laten zien hoe het zonnestelsel in elkaar zat. Want hij maakte het planetarium niet voor zichzelf. Hij wilde ook zijn kennis delen met het publiek. Okay. Dus hij had een gastenboek liggen. En het mooie is ook van dit planetarium dat we hebben die hele reeks aan gastenboeken. Van 1781 tot de dag van vandaag. Die zijn allemaal bewaard gebleven? Allemaal bewaard gebleven. We hebben meters aan gastenboeken. Zo. Dus als je een onderdeel van de geschiedenis wil worden, moet je straks even je naam in het gastenboek noteren. Gaan we doen. En hier zijn de eerste bezoekers aan het planetarium. Wauw, ik leer hier dingen over meneer IJzinga die ik
nog nooit had bedacht, zeg maar. Nee, ja, dat verwacht je niet direct, Nee, hè? Nee, inderdaad. We hebben duizenden pagina's aan manuscripten van IJzinga. Want hij was al op hele jonge leeftijd onder de indruk van de sterrenhemel. Dan zijn vader had die interesse ook. En samen waren ze vaak bezig om boeken te lezen over sterrenkunde, over wiskunde. Gingen samen berekeningen maken. Maar zijn vader bouwde ook kleine instrumenten. Hij heeft een soort orgeltje gemaakt. Maar ook een soort bootje waar je met z'n tweeën kon varen. Daar hebben ze samen tochtjes mee gemaakt. En de handschriften van IJzinga, die hebben we allemaal gedigitaliseerd. En die kun je hier als bezoeker doorbladeren. Nou, op een gegeven moment zagen zijn ouders dat zij hem niks meer konden vertellen. Ja. En die hebben hem in contact gebracht met een wolverver. Want in die tijd was dat echt wel een belangrijk beroep ook. Oké. Die veel van wiskunde wist. En op 15-jarige leeftijd krijgt IJzinga bijles in wiskunde en bijles in sterrenkunde. En van die bijlessen maakt hij aantekeningen. En zo hebben we een aantekeningenboek van 650 pagina's over wiskunde. Gemaakt door IJzinga toen hij 15 was, die aantekeningen. Een jaar later maakt hij aantekeningen van zijn sterrenkundelessen. En die kun je hier allemaal bekijken, die aantekeningen. En op basis van die bijlessen en die aantekeningen bekwaamt hij zich verder. Ja. En kan hij al op 17-jarige leeftijd tientallen zons- en maasverduizingen voorspellen. En heeft hij ook de kennis om op een gegeven moment zijn planetarium te gaan bouwen. Maar eigenlijk is het, want we zijn inmiddels op heel veel locaties geweest. Met heel veel geschiedenis. En op bijna iedere locatie is wel, er was een stadsbrand. Dit is verloren, dit hebben we niet meer. Ja. Maar het lijkt alsof je gewoon alles hebt van hem. Ja, misschien hebben we wel alles. Ja. Maar we blijven altijd wel nieuwsgierig naar wat er eventueel nog boven water kan Ja, komen. nee, tuurlijk. Want er zijn van die kleine dingetjes. Maar je hebt zo'n compleet verhaal van Het deze huis man. waar hij woonde. daar Het staan we planetarium in. wat hij gebouwd heeft. Ja. Zijn handschriften, zijn gastenboeken. Zijn illustraties van zijn politieke leven. Want hij was ook patriot. Hij stelde zich op tegen het stadhoudelijk gezag. Maar ja, je noemde het al, stadsbranden. Ja. Er zijn natuurlijk heel veel prachtige plekken op de wereld verdwenen door... Dan moet je ook geluk hebben. Ja. We hebben te maken gehad met wereldoorlogen. Ja. Ook Franeker is getroffen door een bombardement. En in 1943 is er een bom hier vlakbij in de stadsgracht gevallen. Enorm veel schade gegeven aan de gracht, aan het oude stadhuis. Maar ook het planetarium heeft toen schade opgelopen. Gelukkig niet al te erg, dat was te herstellen. Behalve het kleine wiel waarmee Mercurius wordt aangedreven, dat was gebroken. Oké. En degene die in de oorlog verantwoordelijk was voor het planetarium, IJzinga was de eerste. Maar het wordt dus onderhouden tot de dag van vandaag. Degene in de Tweede Wereldoorlog, die heeft die even gerepareerd. En na de oorlog is daar een nieuw wiel voor gemaakt. Oké. En dat oude wiel, dat hebben we hier ook nog. Ja, natuurlijk. Je gooit niks weg. Logisch. En dat kun je hier zeg maar in deze kleine vitrine zien. Oh, dat is ook echt Ja, hier te zien. Dit is ook het kleinste wiel uit het grote radenwerk waar we straks naar gaan kijken. Ja. Want een complete radenwerk bestaat uit tientallen wielen en duizenden spijkers. Ik ga het je straks laten zien natuurlijk. Ja, ik ben heel benieuwd. Als afsluiting. En dit is het kleine wiel waar dus de planeet Mercurius in zijn kamer daadwerkelijk in 88 dagen mee wordt rondgedraaid. Ja, en dan hebben we natuurlijk het mooiste voor het laatst bewaard. En het meest bijzondere, dat is het planetarium wat IJzinga eeuwen geleden in zijn woonkamer heeft gemaakt. We stappen nu zijn woonkamer Ja, we binnen. stappen hier echt over de drempel. Ga je gang, wees voorzichtig. En dan kijk je omhoog en dan kijk je dus tegen een fantastisch nauwkeurig schaalmodel van het zonnestelsel aan. En dat heeft hij dus gebouwd in zijn woonkamer, want achter je de bedstee. Oh ja. Ik vind het altijd een geweldig idee dat IJzinga hier met zijn vrouw geslapen heeft. Het geeft ook een beeld van hoe de mensen dus vroeger leefden hier. Ja, en het plafond maakt het natuurlijk heel bijzonder. En IJzinga heeft dit gemaakt met wat hulp van zijn vader en zijn broer tussen 1774 en 1781. Hij speelde al heel lang met het idee om zijn hobby te vertalen in een model.
Want hij was dus al op hele jonge leeftijd bezig met rekenwerk en zo. En hij had ook wel het idee van, als ik daar nou een model van maak, dan scheelt het heel veel rekenwerk. Kan ik elke keer kijken hoe de hemellichamen staan. Ja. En toen in 1774, toen kreeg hij een extra stimulans om dit te maken. Want er was een hele bijzondere planeetsamenstand. In het voorjaar stonden 4 planeten en de maan dicht bij elkaar in de sterrenhemel. Oké. En sommige planeten vallen echt heel erg op. Dat is een beetje wat wij op dit moment ook hebben, toch? Zo heel af en toe heb je dat soort samenstanden. En in die tijd werd het 's nachts nog aardedonker. Toen was het helemaal niet te missen. En er is iemand die een boekje schrijft over die samenstand, waarin hij min of meer het einde van de wereld voorspelt. Oh. Want door die ogenschijnlijke samenstand, of niet ogenschijnlijk, want ze stonden bij elkaar, maar er zit diepte in het zonnestelsel. Maar planeten lijken in één vlak te staan. Oh. En hij zei dat door die krachten van die hemellichamen de aarde uit zijn baan geslingerd zou worden en in de zon zou verbranden. Nou, hij is gewist dat het onzin was. Heel subtiel. Ja. En op dat moment had hij dat idee waar hij dus lang mee speelde. Dacht hij, nu ga ik het ook gewoon doen. Ja. Ik ga een zonnestelsel bouwen in mijn woonkamer, waarmee ik ten alle tijde de mens kan laten zien hoe het allemaal werkelijk in elkaar zit. En dat zien we boven ons hoofd. Het hele zonnestelsel 1000 miljard keer verkleind. 1000 miljard? 1000 miljard, want het moest natuurlijk in zijn woonkamer passen. Ja, maar we zagen net allemaal van die hele kleine, past zelfs in een blikje. Ja. Dus waarom heeft hij deze grootte gemaakt dan? Dat had te maken met het formaat van zijn woonkamer. En hij heeft een schaal gekozen waarin het op de juiste schaal in zijn woonkamer paste. Hij had gewoon het idee, het plafond is mijn sterrenstelsel. Het moet perfect passen. Zonnestelsel. Okay. En dat betekent dat 1 millimeter hier boven ons hoofd gelijk is aan 1 miljoen kilometer in werkelijkheid. Dus 10 centimeter is 100 miljoen kilometer. Ja. Nou, in het midden heeft hij de zon afgebeeld als een mooie heldere ster. En vervolgens zien we de toen bekende planeten. En dat zijn zeg maar de zogenaamde blote oogplaneten. De planeten die je dus nu ook aan de hemel kunt zien. Ja. Als ze tenminste aan de nachtelijke hemel staan. Mercurius, die staat het dichtst bij de zon. Ja. Die beweegt in 88 dagen rond de zon. En het mooie is dat IJzer het zo gemaakt heeft dat het dus allemaal nog beweegt. Alles beweegt hier zoals het ook in werkelijkheid gebeurt. Het werkt. Het werkt. We zien het nu niet, maar zou je hier een camera neerzetten die elke dag een fotootje maakt of dan zo? Zie je in 88 dagen Mercurius rond de zon gaan. Wow. Dus over 44 dagen staat hij al daar. Dan hebben we Venus. Dat is die planeet die op dit moment zo heel helder aan de hemel staat. Die gaat in 224 dagen rond. Vervolgens onze eigen aarde. Nou, die doet er een jaar over. Ja. Met achter de aarde de maan. Oh, die heeft hij ook nog? Die heeft hij ook nog. Ja, die was natuurlijk ook zichtbaar toen. En die draait in 1 maand om de aarde heen. En hij heeft een heel mooi constructie gemaakt waarop dat ook hier aan het plafond gebeurt. Daar komt ook het woord maand vandaan. Ja. De tijd die de maan nodig heeft om rond de zon te draaien. Nou, zon en aarde heeft hij hier nog een keertje extra wat lager opgehangen. Oh, dat was er toen ook? Dat heeft hij zelf al bedacht? Heeft hij ook gedaan, ja. Okay. Nou, volgens hebben we Mars. Die doet er een kleine 2 jaar over. De reuzenplaneet Jupiter. En ik noem hem expres een reuzenplaneet. Want de aarde zou daar 1300 keer in kunnen. Zo. Met de toen bekende grote manen. Dat waren in die tijd nog 4. Tegenwoordig zijn er tientallen maanden om Jupiter bij ontdekt. Die omlooptijd is 12 jaar. En we eindigen met wat in de tijd van IJzergaard de verst bekende planeet was, Saturnus. En die moet je bijna 30 jaar geduld voor hebben. 30 jaar? 30 jaar is hij bezig om ook in deze kamer 1 keer rond de zon te bewegen. Dus die maak jij in jouw functie 1 keertje mee misschien? Toen ik hier kwam werken, toen stond hij hier. Ik werk hier nu bijna 25 jaar. Hij is dus zo rondgegaan. Dus hij is al een aardig stukje doorgegaan. Maar... Daar kun je gewoon jouw pensioen mee berekenen met die planeet. Wauw. Dat hebben we goed uitgerekend. Ja, inderdaad, ja. Dus je een streepje zetten, zo. Daar ga ik mijn pensioen. Nou, alles werkt. Ja. En hij heeft op zolder, daar gaan we straks naartoe. Dat is mooi om dat hier na te zien. Een enorme radenweg gemaakt. En er bestaat uit tientallen houten wielen. Ja. Sommige zo groot als deze kamer. Duizenden spijkers. Hij heeft het zo gemaakt dat al die onderdelen onderling verbonden zijn. En het wordt aangedreven, je kunt het horen, door een slingerklok. Door een klok, ja. 1 enkel Fries uurwerk draait dit hele complex aan. De slinger regelt de snelheid. De kracht, en dan lopen we even naar de kast hier, die wordt verzorgd door gewichten. In totaal hangen er aan het radenwerk 9 gewichten. Oh ja. Die zeg maar de energie geven om het voor te bewegen. En die moeten dus ophalen. Ja. De snelste elke 5 dagen. De langzaamste, dat is deze kleine,
Die hoeft maar eens in de 6 maanden opgetrokken te worden. Zo. En op deze manier houden we dit planetarium in beweging. Hier lees je af dat het vandaag vrijdag is. Ja. Staat morgen op zaterdag. En zelfs 2025 staat in beeld. Heeft hij ook gemaakt? Wel gemaakt, niet beschilderd. Ah, oké. Je moet je voorstellen dat hier op zolder een plank ligt. Ja. Vrij normale plank, met ruimte voor 22 verschillende jaartallen. Die plank ligt een jaar lang roerloos. Alles beweegt dus 24/7. Die plank doet niets. Alleen op 31 december, 's middags om 4 uur exact, komt een van die 6000 spijkers in de buurt van die plank. Die pikt die plank op en duwt hem in 8 uur tijd naar een nieuw jaartal. Oftewel, precies om middernacht verschijnt hier ook een nieuw jaartal in beeld. Dat gaat zo 22 jaar zijn gang. Na die 22 jaar hoeven we alleen de plank er even uit te halen. We voorzien hem van een reeks van nieuwe jaartallen. We leggen hem weer aan zijn beginpunt. En hij gaat weer voor een kwart eeuw verder. Met de plank van IJzinga. Ja. Maar hij heeft dus bedacht, hij heeft 22 jaar vooruit bedacht. Minimaal. Ja. Hij wist gewoon, dit moet nog heel lang kunnen werken. En ik moet ervoor zorgen dat het altijd kan blijven functioneren. Niet normaal. En elke bezoeker aan ons planetarium krijgt hier ook echt een live uitleg. Ja, dat moet wel. We willen dat niet van een papiertje laten aflezen. Die uitleg hoort ook, want als je hier binnenkomt denk je, nou, mooi plafond. Ja, en je en gaat door. weer verder. Ja. En op het moment dat mijn collega's uitleggen waarom het gemaakt is, hoe het beweegt, en dat je dus ook echt de actuele stand kan aflezen, dan vallen er letterlijk wel eens monden open. Ja, dat geloof ik. Dan mensen denken, dit beweegt en ik zie het, want het klopt allemaal. Ja. Ja, en dat maakt het zo uniek en ook wereldwijd dat het dus is opgenomen op de UNESCO Werelderfgoedlijst. Heel bijzonder. Zullen we nog 1 stapje extra maken? Want ja, graag. we zien het hier in het planetarium, maar het beweegt niet zomaar. Nee. Hierboven op zolder is dat enorme indrukwekkende radenwerk te zien. En daar gaan we zeker naar kijken. Yes. Ik vind dit al mooi. Staan we eindelijk hierin. Dat is gaaf. Ja. Zo. Hoe indrukwekkend is dit? Hier hebben we een beeld op een belangrijk deel van het radenwerk. En dit is het deel wat zich boven het plafond bevindt, waar dus de planeten mee voortbewogen worden. In totaal dus meer dan 60 wielen met zo'n 6000 spijkers. En IJzinga heeft het zo gemaakt dat alles onderling verbonden is. Dus er kan niets bewegen zonder dat in de juiste verhouding de rest mee beweegt. En het wordt allemaal op zijn plek gehouden met eikenhouten klosjes en wieltjes. Het is allemaal verbonden met lange assen en die lopen naar het aandrijfgedeelte. En dat bevindt zich hier. Oh, Nou, zo. daar zie je de slinger gaan. Het is in wezen maar een heel klein slingertje. Die slinger geeft eigenlijk alleen maar het tempo aan. Alle kracht wordt toegevoegd door al die gewichten die eraan hangen. Ja, al die lijntjes naar beneden die we net zagen. Klopt. Oké. En vanuit die klok gaat dus een aandrijving naar het hele complex van tandwielen. Die er niet alleen voor zorgen dat die planeten in de juiste tijd rondgaan. Maar ook de schijngestalte van de maan. De zons- en maansopkomst die maakt een soort ruitenwisselbeweging in de loop van een jaar. Als je kijkt naar de tijden van de maanopkomst, dan kunnen de dagen zijn met maar een kwartierverschil, maar ook 1,5 uur. Ja. Oftewel, die bewegen in ellipsen, waardoor het af en toe wat sneller of wat langzamer gaat. Nou, al dat soort zit allemaal beweging hierin? Zit allemaal hierin. Wat een man. Ja, dat is natuurlijk fantastisch, hè? Ik snap dat het werelderfgoed is. Eindelijk. Ja, dat is mooi. Ja, en hier kijk je gewoon aan tegen de techniek van het planetarium, zoals IJzinga het in die tijd gemaakt heeft. Dit is gewoon niet normaal, dit. Het is gewoon allemaal met de hand bedacht, gebouwd door één iemand. En dit was gewoon zijn hobby. En op een manier dat het na 243 jaar, bijna 244 jaar nog werkt zoals hij het voor ogen had. Bizar. Echt heel mooi. En zo heeft iemand van zijn liefhebberij werelderfgoed kunnen maken. Dus als jij nog een hobby hebt, zet hem op. Wij konden deze mooie trip naar Franeker maken dankzij Oostendorp Autogroep. Dank je wel daarvoor. En dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwéér.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.